hoorde dat er ook een kissing boot zou zijn op de Benefiet. Ja, cool hè. Chloe en Sarah gaan die maken. Oh, zalig. En hoe werkt dat? Dan moeten wij dan elk een shift draaien. Stel je voor, er komt zo'n kei knappe. Of zo iemand totaal nieuw type. Zou je dat dan mogen afwijzen? Oh nee, dat is kei erg. Maar is Steffi zoveel vragen? Zie je misschien uit met de jongste kust of iemand specifiek? Wie weet, wie weet. Is dat niet een beetje sletterig? Zeg, het is wel voor het goede doel, hè? Ja. Maar oké, ik ga naar het toilet. En kunnen we het daarna echt hebben over de voorbereiding? Want ja, zedelijk en ik moeten bijna naar huis. Excuseer, ik moet wel dringend door. Waarom doet je zo lelijk tegen Steffi? Ik zou het echt appreciëren moest je daarmee stoppen, want één, je hebt geen enkele reden om zo te doen. En twee, dat is wel mijn BFF, hè. Dat is gewoon niet leuk om vrienden zulke dingen te horen zeggen over haar. Ja, ik zou het ook appreciëren moest je stoppen met altijd te flirten met Cedric, hè. Flirten? Steffi is helemaal niet aan het flirten met Cedric. Oh, kom aan, Stien, alsjeblieft. Ik ben niet blind, hè. Oh, Cedric, gaan we nu de lift doen? Oh, Cedric, maak een slokje van je drankje. Oh, Cedric, gaan we straks verder oefenen? Ik weet dat ze je BFF is, maar ik vind haar maar een aandachtskind. Vertrouwt je Cedric misschien niet? Hij is wel degene met een lief, hè? Natuurlijk vertrouw ik hem. Ah wel, wat is dan het probleem? Zij is mijn probleem. Ze moet zich echt wat meer classy gaan gedragen, want zo krijgt ze nooit aan een vriendje. Sit down. Yo, klik hier om de aflevering van Vloglab Secrets #stories te bekijken op VTMGo. En kom hier klikken.